En dat one taki you ready baka. You geniet baka fu AVD Amoro Biggie Festival in I Love SMA Suriname. Gefeliciteerd. Dan we bigge bar alle dem aan TAD tap adek. Dem bus, pick-up truck en taxichauffeur. Personeel van alle grote en kleine handelszaken. Dus maar in, naast, voor en achter de markt. De comic you, ga subscribe. Tapa YouTube channel. En die volgen op Facebook page. Hoe Decalogisch bekeken. With na het Decaloog. Afgestudeerd van Decalogische faculteit. Gespecialiseerd in die decalogische wetenschappen. Master in decalogie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in UAG-programma. Tapadek. En Atori het taxibedrijf Alassi. Overal. Te in café de kluif de Takatori. En im gebreken taki. Het is talk of the world en the talk of the town. AVD a wandelmars in Suriname. Met die bellekkie bekketje. En iedereen heeft die bellekkie bekketje bijna gedanst. A hele meneer voor de tweede keer schreef bij dansa bellekkie bekketje. Ama sakke anulek wan plain. Bijna plain draait op. Nee mama tahora plain bellekkie bekketje. Ook belly Edward belly bel voor be bellekkie bekketje. Wakti. Ik denk na grap. Volgens jou kan Greg in groen het ook niet doen. Bellekkie bekketje. Zo. Nou maar even kom verster alles er naman Sandis. Kijk even gewoon. Dis na sernang. Wins. Alibija kondiri we la fudansi mek priso. Dat is ranang akondre pewetang. Maar im keberekend tak ube apantu valk mooi momenten in AVD. Want los fu a kleurrijke vertoning. Dan kies verschillende participanten. Die trekken aandacht heel bijzonder. En dan wabif tak tampu de teke big up for we saw. Want Sifana Adipi. Sawaka AVD wereldwijd mek bekend tak. De sanauma aan zomaar nodes na nga ragajong besinga santa ki desra na uma bojo go de bojo go wispe onder elke omstandigheid. Want im geberekend taki Sifana Adipi heeft deze AVD meegedaan. Niet alleen, dus ze liep niet alleen, ze nam ook je begrijpt het hoor. Ze was in gezegende toestand. Ze is nog steeds in gezegende toestand tijdens haar wandelmars en ze deed alle 4 dagen mee. Masumashi, Faidu sabi we wakti, tampu de teke big up so. Ano voor de dal van niemand. Wat im keberekend tak die Gilbert Shakot mek a foto. Dem keberekend tak ano gewoon. Tweede dag voor AVD amat na pasisi. China Eastern tak editie moet de wereld zien. En internationaal a foto die sekis aandag. Je bribatori. Hier is een taxibedrijf. Want tap Aruba schreef de maluka foto. Maar veel trots tot tampo de teke big up ja zo. Je lees haar tekening en Volvo. En ik kan tak wel sponsoring naar goodies. Kom met a vrouw in een zwangere toestand disi. Pewa bif tak apart bakatak ai. Aier gemeenschap de verwonderd fushi. Want trange blaka oma in gezegende toestand. E waka alla de fode. Fysiek sterk. Het teken van Suriname onder elke omstandigheid. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek. En als we toffe jongens zijn, dan zullen we weken te talk. Daarom komen wij. Kom, zing mee. Daarom kom, luider. En als we te zingen met luiderseks. Zing het luiderseks zo. En als we toffe jongens zijn, dan zullen we weten. Want de actie oomst. Nee, aan de oomsten. Dat nou hier trasten baka. Is op dat alfabekara man dat de gids. Je weet wie ik bedoel. Stanley Dijksteel. Tweede secretaris van de Very Happy
De Verenigde Hervormde Partij bemelde dat die shit dat de mij go van hier en daar en overal. Dat ik omdat Ayurfu Akisologie Authority en de mij participeert in alle den district. Dat de heel Prinspark voor alle CP de mij Dorothy. De man met een volksmuziekschool. Kon Sabrina precies sana afisi. Is het die Arabaka met die gele staart? Is het die Kubi? Is het een dadrafisi? Is het een mooi weffie? Welke wat is die visie? Zo, we arkisi. Luister, hoor, kijk, begreep en verstaan naar zeggen van Stanley Dijkstiel, de tweede secretaris van de Verenigde Hervormde Partij, de VHP, dat maar taxibedrijf tak noemde, een volksmuziekschool in een achterland, is in een Eastern tak de man se komen te wonen constant, en de kontinel na een spantori, nee de man kan een visie, nou een poorvisie, kwek de in afvisie, wat is eigenlijk die visie? Zo, naar zeggen voor Stanley Dijkstiel, de bedoeling de voor mij eigenlijk een volksmuziekschool dat participeert in een ontwikkeling. Want if wasan et taekwondo in een gebied per je etang. Dus vakang, tak sapakara na kleermaker, da laga die zijn na uniform zo, Dekke Willem zingt. Dus like van Stanley Dijkstiel leggen zijn uit. Dat eigenlijk in afvisie voor VHP. Dat de mij Guina achterland, naf mek desma saptak dem de deel van ontwikkeling. En een VHP-visie, ego mit desma tap om en fasie dat na sa Dijkie en leg uit. Maar dat de ma actie Dijkie, dat maar Dijkie actief. Ik denk dat een volksmuziekschool dat no actie dat waar was je al die tijd? PBD, pedende, TDP, je toch pedende, je begrijpt samen bedoelt dat. Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Maar dan zeggen we Stanley Dijkstiel. Dan mag geef aantak. Vroeger hebben we een Moximorion. En dan ben ons alleen maar ons bij ons. Want in combinatieverband VHP bent toen naar akisologie en verkiezing. Dus dat de mannen hebben van nodig voor Dorothy. Omdat de Auroko e prati. Te je ook in groepsverband naar een team, toch? Je hebt back, je hebt goalie, je hebt spits, je hebt middenveld, zo. Je legt spits, ne longo in een goal, toch? Zo, dus dat goal nom actie bij de in een herplay, maar na jullie ja bal. Is dat vat ook zo, je begrijpt, samen bedoel, zo. Maar ik bereiken in attentie, dat de man very happy people, VHP, Verenigde Hervormde Partij, ik go de in akisologie, dus dat de man alles zei, abif Dorothy, en tenanga no, a lukt de man, hoepsago alles zei, en dan zeggen voor Stanley Dijkstiel, dat man hier taki, a hele man voor de tweede keer betak, eigenlijk de man naar next te zoeken in het achterland, maar dat toen oom Stanley Dijkstiel tegen, maar tak arkino, je hebt podiumtaal, is habit ook, want soms podiumtaal in de waartaal, je begrijpt, maar dat is tak echte taal, na straattaal, na levenstaal, na taal van heer verhaal, dat is mijn verstand, zei je taxibedrijf, en de people dat in het achterland, nap nou een moeite naar tori, deze van de deal voor een ontwikkeling, dat is Stanley Dijkstiel geeft aan. Je leest haar tekening en Volvo. Dek. En dan Juventus Orno Jeremia San Passarella, taxibedrijf Fulltime Commit Miranda, we Arkisi en Volvo, tak House of Chucha, bankiersvereniging, Loudroep Volksmuziekschool, sentimenteel Urta Vaseline, Paisandu, halve kat voor de dal van niemand Orno Jeremia, zeg maar, oh. If you nou een dekkenlist in vergevorderde fase en je volgt een programma die ziekbaar en Jupsa, je schakeljaar, dan denk ik dat je me wel hebt begrepen. Juventus no Jeremia, House of Chucha, bankiersvereniging, Loudroep Volksmuziekschool, sentiment, Urta Vaseline, Paisandu, halve kat, Lucenda, Orno, zo, Dekke Willem Singh. Dat wil zeggen dat eigenlijk de man kiezen zing een volksmuziekschool. Daarmee bedoelen we het volk wordt voor de gek gehouden. Loudroep, low a volk zuiver. Oké, je begrijpt. Zo. Wel, Vest is ongesteld in... Vest is teleurgesteld in de bankiersvereniging. Arkino. Want de vereniging van economisten, ja zuiver Vest, is diep teleurgesteld in het feit dat gewoon de man kiezen zing volk. Dat gewoon de mij sakabribija volk. Sakke boom boom. Sakabribi. Echt de mij sakabribija volk. Want in gebreken taki de bankiersvereniging en de Centrale Bank van Suriname noemen de sakabribiga volk tak de mogo Lucenda aan 19,5 miljoen euro die Vaseline dat penonu de in Nederland en tak no fossi. Nu pas zijn ze van plan naar de rechter te gaan, de onafhankelijke rechter. Maar dat de man Vest bedoel vastgoed expert Suriname dat nou een trafes baga isabi dat die grondtori isabi maar we hebben over de man voor een vereniging van economisten in Suriname de
erg ontevreden aan attorneys. Want punt 1. Zij de met je zeta timing belt en wacht die 12 maanden voordat je wat doet zo. Dus wat maar voor een sanfi. En dan wacht je 12 maanden dat je longwa schoolpost. Ay, kom maar, ik doe aangifte. Zijn dus vermoedelijk kan man niet voor een sanfi. En wanneer is het gebeurd? Dus vorig jaar in 10 december, kom maar. Je begrijpt dat ik even als school stop. Dan een proces verbaal. Dan maar Lucky even boostrak. Oké, welke vraag verwacht je als je in de verwachting bent van een vraag die moet komen? Welke vraag verwacht je? Oké, zo je leest aantekening en volvo. Ook toen naar zeggen Vereniging van Economisten in Suriname VES dat de mijn actie heeft na zo'n trange case ube abi. Dat zei de met hoe timing belt zo lang en if toch we go pak de soort sandis aan, dan waarom doen we het niet gewoon goed? Kijk, goeder bestaat niet. Je hebt goeder met tegen dat niet bestaat. Goed, goeder, goed. Nee, goed, beter, best. Maar je begint bij goed. In het begin beter. Begin bij goed. Doe het gewoon goed. Dus in een gewoon goed, sa vast bestel voor. Voor kan lucende assentiment dat hij dat eigenlijk naar poten en parkering, maar begin creëren nieuw alternatieve transportroutes. Die a ontwikkeling voor kan movimento adala nanga a urta vrijmersum, waarbij er beter georganiseerd en het een beetje diplomatieker, diplomatiek wantaki behoorlijk netjes is toch communiceren met elkaar. Je verstaat ze met taki. En daarom ik op een ambassadepost. Sorry. Ambassadeur. Maar je begrijpt wat ik bedoel zo. Maar in attornici, de Vereniging van Economisten in Suriname, de van mening taki een bankiersvereniging. Nanga een centrale bank van Suriname nom kisun sing a volksmuziekschool. Je leest haar tekening en volvo. Dek. En de agerlijk ook is rood rash baka in een weekend. Want agerlijk a gaspedaal is sweet toen ze dem af druk en pers. We luister, zie, hoor, kijk, begrijp en verstand. Uno teke moro rustig in a verkeer. In vrij 81, 179 je doro toe. Ik bedoel 40 km per uur je doro toe. Sanfi trap en zo. Want ik gebruik dat we op de trap en niet te zuinig. Met likkende doornen onder zijn voeten. Lek door hoe we bedoel. Lastcontrole in abog dape. Hoe abra highway kennen die highway dape. Dat ik bijna aan mijn hangen tapa tegen helft. Voor een richting voor atrama zij komen te wanen. Ik bedoel, hij is voorbij zijn steep gegaan. Oké, dus dan maar lasio roema a controle. Tap aan mobiel. Dorothy Gotro sing. Arki Reinier sing controle. Gotro sing. Oké, begrijp je wat ik bedoel? Dus aan mijn gewoon sing. Zo vloeg hij over die straat. Sing. Nou maar door Gotro sing. Begrijp je? Direct als stop aan hier. Sing. Oké. We arki jammer genoeg in attornici. Dan unoma lak toch in. Wanneer ik berekend taki want to youth sedition die best do in een karmelita kon kies maken. Daarmee bedoel ik. Er waren enkele jonge kinderen in die voertuigen. En ik berekend taki er zijn een x aantal van ze nog onder behandeling in het ziekenhuis. Waaronder ook een 1,5 maanden oude baby. En ik berekend dat de attornici direct je boem ernstig toch. Je begrijpt wat ik bedoel. En ook die andere kinderen die gewond geraakt zijn allemaal onder 9 jaar. En ook toen gebreken taki 1 volwassene was erbij. Dus dan gebreken iets kan gebeuren. Terwijl maar gewoon lastcontrole gewoon. Boeriadores gewoon commodores die alles maar van deze plaats uit. Dan hopen we dat ze het allemaal spoedig heel goed zullen maken. Je leest haar tekening en volvo. Dek. En nieuws uit Outreach. Bijna ik aan Karen Outreach, want we congeers een concentratiekamp. Maar met barbecue, alle de mensen volg AD, tapa, deksa, de no de bakanaistri. Bika mi, no lobby santa, man, no man, no lob santa, boma. No man, no make him chief tandape. Maar je hebt dat me gikalakanga moes, maar was mi kalakanga moes, er no boata onder de omstandigheden die stappen. Want Arki, zie, luister, hoor en volvo. Wat ik gebreken taki, bi bel sena big up. Je alle de PA, maar ik gebreken tak miskreki, die me koer tak 19 PA, bekon vaselin in atori, pedema beskop Griffith Dion, Kiri Psa a Biggie Fire, skopa man bal bos, je bribatori jong, saam, zijn dat persoon eigenlijk jong, en leven de mensen onderling met elkaar, dus na sans hebben gebeurd in de tijd van Hitler, Nazi-Duitsland in de concentratiekamp, na sans dat is gebeurd, let in Suriname, aan
anno 2019 zijn akondre eigenlijk jongens zo. Maar in atordis dan toe PA, to penitentiaire ambtenaar, kon Lucenda, kon Dorothy in Freedom Bakka, want im geberiken taki. Na kru tubakra, let fobo taki, de rechter, edelachtbare Patoridoro, dat het Hof van Justitie heeft zaterdag onmiddellijke invrijheidstelling gelast van 2 toe penitentiaire ambtenaren, cipier in atori voor zware mishandeling met de dood ten gevolge hebbende voor Giovanni Dion Griffith en Masarema Biskop op sa abigi faya zuiver. Oké, Arki. Zo. De halve kat, Afkati, Lobo, heeft voor de PA's op verzoek van basis voor artikel 54c, wakti kwaima skrifa dat toe. Want a 54a itatueren potwa prestapis king batok. Nee, omdat in geval ik een probleem in tegen Afkati, hey, look ja. Zo, doe ik in sabi. Oké, zo. Je leest haar tekening en Volvo. Want in gebreken dat het Hof honoreerde het verzoek dat wantaki a Hof de insta werkelijk Tim Lucenda archieven de waarom nog zo. Want in gebreken dat in a dossier. Sameki dat de Malaysia consitak in a aanhouding voor Griffith. Dat een toepee a dat wel ben de betrokken. Want mi ben Gia Hertori. Ana Aftori. Taku ben Jeremia tak Dion Griffith ben de buiten Eurokol. En dat kan maar lowe uit a inrichting. Nee, hij was buiten bezig te werken. Maar de man Gwelibama op de man Sapsam Sawam. Chimpis grijze vlak de dappe. En dat de man plotseling bij mijn Vincent Amang. Maar bij zijn aanhouding heeft hij zich niet verzet. Ja, dek of you sabi want ino ben dat pe stop. Nee, mine teke op die straf, man. Dat na zo'n PA serf etaki si de krant Timmers Times van Suriname. Den toe PA, ik geef aan dat na een aanhouding. Dus die den kon kiezen sing Dion Griffith opnieuw. Dan heeft hij zich niet verzet. De man lange man netjes gewoon teruggroep PA. Zo, a calamiteitenteam volgens me te verstaan. Je verstaat. Je begrijpt, samen bedoel. Dus dat is toen man kon Lucenda in atordisi. En u sap taki palm taxrefi. Framer sumba in a situatie. Disi rara. Masusa faseling ete. Tapadek. En papati besing wachun. Tak since the young boy this big en ya lai. Omoro furuf den yang aso. Ko nu mafu na blaka horen wat bijna. Het leek er bijna op. Dat ubo aba ko nu fu na blaka jonko sabo serem osofu kan bij wanoto. Samsa. Koning, echt een koning van die zwarte jonk zouden we hier hebben in Suriname. Maar gelukkig, min versteers er nang. Gelukkig, agerlik do stop nyama blaka jonko. Wakti wanta kan pot den alo, maar horen. Luister. Weet je waarom ik je die tune zo geef? Omdat hij hem gebreken ubetaka zijn laas dat het leek een beetje op notenkraker gedrag. Want tefkeba, daar begeerlijk u controle toe nototarissen in het land. Begrijp je? Want wat investering, die bij City Center eigenlijk taxernang bokisun singwa sentiment later eruit. Want je bige bij want to foru, taxei rekenen sa, de foru is oleggen want to exigimi. Je begrijpt dat je de man in een veeteelt sector. Je sabi toch de man, de chicken fokkers, de fokkers met fokkers bedoel ik fokken. Kweken. Kijk niet vies naar die radio. Oké. Chicken fokkers, dat bedoel ik. Kippenkwekers, dat bedoel ik. Dus de kippenkwekers sap samen bedoel. Dat je nog kan bij haar kuiken. Dat hij moet eieren voor je leghoren ibij. Groeivoer gegeven. Je legvoer bijna ba. Dan net voor op je leggen. Dat je slachting. Of je een sering. Dan want dat je, ja, money van hoe doe. Dringend. Dan denk ik aan die tune zou een dame bij zingen pisten toch. Je kent het toch. Nee, skeer. De mana money. De skeer. De aandeel schrijft de one serie. De skeer zo. De skeer. Maar gelukkig. Want tenanga de mafa coalitiefractie schreef zijn een briefje, gomit de hele meneer voor de tweede keer. Ja, de president van de Democratische Republiek Suriname kreeg een brief van de coalitie, waarbij ze ook de president vroeg het luister, usap takasan lukulek jenya. Zo. Mano Celsius dit hoor, hè? We beginnen Celsius. Maar de verkoop van 30% aandelen aan Roosevelt wordt afgeblazen. Gelukkig. Zo, hi boy. Zijn dan gefeliciteerd. Wat ik berekend tak naar zeggen voor minister Hegilio
Hegivio Dodson. We hebben over Lambek voor natuurlijke hulpbronnen die zich sterk had gemaakt voor de verkoop van de 30% aandelen in de Saramaka-concessie. Dan wil hij bijna nu gewoon zakdoekje leggen en niemand iets zeggen. Maar een fractie voor NDP, een nep dem people uit, een nationale devalue, en NDP me bedoel, baby geschreven een brief ik bagomita hele meneer voor de tweede keer. Tak a verkoop voor de aandelen saboli voor een fonds 70 miljoen US dollar. Trump me bedoel, kon gelijk in een sakasulu voor Suriname. Dagerlijk je no de plotseling a deal dat no taekwondo. Maar sambo begin je van op no totaris gedrag. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek. En de haikissie mooi boy moeten werkelijk optreden. En Miss Cracky, want laatst me kon kiesmisref waarom Mario zo bekend was in die straten daar. Want isabi dan een campagne voor You Score, You Get More. A week seizoen toen abende. Dan waren we met die bal geweest aan de Hoge Straat. Het heet nu de van Gesselstraat, je begrijpt. De Gesselstraat. Nu de arkie zei gebeur nou. Wij de haikissie mooi boy zonen van Herman dat de man zijn handhaven orde waren verplicht op te treden. De politie treedt op tegen sekswerkers en het is terecht. Weet je waarom? Omdat er wordt veel gekibbeld. Boe voor Trobi en Mickey. Boe voor Jugu Jugu. Onderlinge concurrentie. Prijs per stoot. Je begrijpt, Seepsa. Kan dat trouwens broka koers. Egal, how much you take? How much you take? Look, go on that side now. Go on. Concurrentieprijs. Heb je dat en je begrijpt? Een strijdshort is volgens mij moeten ze ook een vakbond gaan maken. En komen tot het bepalen van 1 minimum vast tarief. Met toelagen. Kan die een prijs per stoot berekenen per overuur. Je weet maar nooit. Maar agerlijk je een politie optreden dat ben je rechtvaardig. Omdat die een buurt ondervindt heel veel last. Tegen de commerciële sekswerkers die ze in vasthangen de revie. Wegens een onderlinge concurrentie. Zo. Suma dat was ja kill somebody. Paranam klem. Zij gebeurt dat eigenlijk zo. En dat ik berekend dat ik de school toe bij 3 op dat in een blok. Because now the block's too hot. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek. En ube koyere wap chimpis onsmakelijkheid in a AVD. Pe ube jere tak ja, mevrouw Ednel Gwego Harsan Poeda Padek. En je weet, in een hoogste college van social media. Dek NA. So you can follow op de woensdag en de zaterdag op een Facebook profiel voor Cedric Jong. Maar binnenkort we kunnen een eigen page vinden in Afburia. Dat kan volgen op page Dek NA binnenkort. Dan berekent dat ube tak naar mevrouw Patricia Patricia Ednel, ja, zo heet ze zuiver. Dat heeft u dat ding gedaan? Atak nee, luister, zie, hoor, kijk, begrijp en verstaan. Baboensking, en heer baboen, nee, baboensking, en baboen tere. Dus baboen nee, priet baboen bere. Dus aan de van plan, Foucault legt uit in de finesses. San gebeurt precies, maar dat er zijn afspraken gemaakt. En als aan City Center, lik Fabim City. Maar het is helemaal niet waar. Dat na omdat wamp chimbe af een paars zakdoek of een paarse tas. Mek daarom abonneer het niets met paars te maken, zo. Je leest haar tekening en Volvo. Maar ook toe in Dek NA. Doe takatori over accreditwaardigheid. Want me betegi tak eens, want man betegi me. Jorkumo karaman. Dan man betak Cedric in het leven. Hoef je niet geld in je zak te hebben. Maar je moet kredietwaardig zijn. Me denk dat ze van massa grap aan mij, Mickey. Maar no, doe ko Jeremia. Tak in Biggie Osof Kondri. Mijn van plan is om een wet te maken. Om een fonds te creëren. Om mensen die niet kredietwaardig zijn, toch een hypotheek te kunnen geven. Dat ook de taxibedrijf Atori dat fulltank in Dek NA, een hoogste college van social media. Chef Jetro. Ja, kom baro een paar big up die chef Jetro, burger flipper dape. Ama zei klaar die alle de nieuw model. Je begrijpt wat ik bedoel? We de arkie nou, dan zeggen we chef Jetro dat de ondernemer schreef in 4 apart. En Sabrina precies, zij gebeurt in een kwestie te Johan de kredietwaardig. Elvin Roosevelt schreef bij Tactierboys Operatori. Dek NA. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek. En naar zeggen voor een popje patu uit het Nationaal Jeugdparlement NJP. Dan want toe kroiki de ette in astel. Wat je bedoel. De plooien zijn dus nog niet glad gestreken. Dat zegt het popje patu uit. Het Jeugdparlement
parlement. Dus ze zeggen tuim, even hard tuim. Jullie hebben nog geen afgezegd. Jullie hadden nog steeds tuim. Zo, het is gebleven bij tuim. Je begrijpt, ja? Ik bedoel, het lijkt wel verlossen ellen. Het is zo mooi om te zien wanneer de jeugd speelt. Hè? Let the children play. Let them. Ik ga niet vallen, bipje. Want ik berekend dat je een nationaal jeugdparlement bij de in een discussiepunt en in een herdiscussiepunt dat is de van mening dat Alassane no City Center Bundesliga ete. Dus eigenlijk moeten ze nog een gesprek hebben met mevrouw Nalini Gopal. Want hoe je Mia taki want to betalingsachterstanden de arki. Dus a sentiment no Dorothy voor Paisan do de Youth Sedation die apop chipa to spel. Time. Ta pa dek. So dat hij hey. You ta pude hand af nee no hand af zij vlak no poti anu lek wan plane in af sakaga gro lek wan lift maar na zeggen voor Edward Belly Belfors. Dan worden er ook casino's en wisselkantoren bewaakt door zodat hij hey hand af zij vlak zo. Je leest haar tekening en Volvo. Edward Belly Belfort, parlementariër voor Alabakru op Algemene Bevrijding en Ontwikkelingspartij ABOP, geeft aan dat hij onomschrekkie, want schreefie privé-objecten en doeleinden van derden worden bewaakt door militairen, want na maat behara hergarden priti dat hij André Misikaba thuis kan rekenen op een veiligheid voor zodat hij en ano André Misikaba wang, maar het blijkt ook dat hij geldwisselkantoren naar casino's kan rekenen de zodat die, hey, die taampoede hand af zij vlak. Dat zei Edward Belly Belfort in het programma Kalaj Al-Kal van Rashid Pirkan bron vermelding verplicht. Dus in gebreken taki, zodat die, hey, wacht in mijn baard de noot op à la post aan den kaserne wang. Je leest haar tekening en Volvo. Tapadek. En minnesap if you saw filmpje. Maar een paar sportende politieagenten gaan hun boekje te buiten. Want hoe kon gebreken taki was aan voor 11:15. Was aan voor 11:15 op 25 april. Dat was aan gebeurd dat we in objectief uitvlucht. Pe wat toe sportende skoto. Beskop wan bal. Dat bal freak moto. Is toch na een veld voor Ranjit Boys. Mi gado lukus aan gebeurd dat we jongens. Zo. Arki zijn gebeurd. If je play bal in Sernang en je hebt ooit gespeeld. Pe wan mas kopa bal en een bal go broko wan shutter. Heb je 3 groepen. Ja, een groep maar zei Longwe, Bouvara. Ja, een groep maar zei Jompo Bakasko to Dokluku Seipsa. En dan heb je een groep zei dat, we go teka bal. Zo, je begrijpt? Daar zie je leiderschap. Daar al begint leiderschap. Je bent in een groep zei Londok of je bent in een groep zei, we go teka bal. Klopt mevrouw, sorry. We hebben een bal geschopt hoor. Het is, dat is van je kiesbok, maar je go teka dat naar verantwoord toe, oké, zo. Maar dan in een kwestie dat de man go teka bal volgens mij. Dan ga gong in de anu, want if je doet takis aan kong. Wees. Me denk je want chima i gangsters zo na gaan gong, zo. Maar de politie gaat hun boekje te buiten. Maar de zaak is in onderzoek bij OPZ. Want het kan niet, het past niet en het hoort niet zo. We die zien. Ben de adecoloog. Afgestudeerd van decologische faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschappen. Master in decologie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in UAG-programma. Tapadek.